Duct tape. Nee, gewoon zwarte spul. Ja, en duct tape. Dat is meer om de vorm te houden. Eigenlijk kan het er weer vanaf. Hij zal gelijk even stoppen daar ook. Auto. Ik stond hier om de hoek te kijken en ik zet de telefoon zo voor me. One hour later. Two hours later. Hoi. Hoi. Ik heb mijn best gedaan.